Man boobs. Ze zijn al eeuwen het toonbeeld van bieren mannelijkheid. Ze zitten vol met testosteron en hebben de magische capaciteit om de meeste vrouwen in een staat van zuiver genot te krijgen. Wat we hier zeggen is een prachtexemplaar. Dit mansje is dan ook een echte man-boob klasse 1. Die is stoer, charismatisch, houdt helemaal nergens aan en heeft altijd de situatie onder controle. Op dit beeld ben dan ik een soort kerel stonken jaloers. En ze geven bot voor je om dit echt te kunnen bewerkstelligen. Zodat ze echt in de maatschappij bezoen worden zullen als een wiere alpha man. Toch gaat er in dit rappe leven een soort tijd zitten om weer manboobs te kweken. Ze ziet je het in hormonale testosteronzetpillen, mannen BH's of in het ondervrouwcircuit. Maar de meeste mannen grijpen naar de meer extreme vormen van plastische chirurgie. Wie van het Kazachstania-staten onderzoeksteam moeten de feiten van de mythes hiervan scheiden. En we zijn op onderzoek uitgegaan. En overal hadden we de namen van de plastisch chirurg Dr. Nando Tuinstra. En zijn befaamde, toch strikt geheime man-boob-job-methode. We zochten dit nieuwe kereltje eens even op om hem aan de tas te zetten omgaande het man-boob-fenomeen. Waar is deze methode nou ontstaan? Een geheime methode uit Oriënt Japan. En hoe zit het nou precies met die voorbereiding? De man met een Oosterse maaltijd eten met insecten en stokjes. Kun je het hele proces uitlezen? Nee, dat is een geheim. Geheim. Gaat het er gewoon om taak? Attentie, attentie. Zou dokter Tuinstra zich kunnen melden bij patiënt 205? Operatie over 15 minuten. Ik herhaal. Operatie over 15 minuten. Operatie? Zijn we ledig? Ons gaat maar mooi. Ik kan helemaal op mijn stokje zitten. Patiënt 12 operatie 15 minuten. Dan moet naar mijn meditatie en dan kom ik erom. Look me. I am awesome. Baby. I'm sexy. Yeah.
Is dit je nou alle keer de moeite waard? Om jezelf naar de rangorde van een wiere alfaman rekken te kennen? Bist je wel tevreden over het resultaat? Ja. Ik hoop wel dat ik veel likes krijg op Facebook. We binnen nieuwsgierig naar hoe Johannes nou in het leven stiert. En wat de gevolgen best hebben voor zijn sociale leven en zijn mentale gesteldheid. En hoe dat er zijn manboobs had. Zou er hem nou een echte alpha man vieren? Nou Johannes, hoe gaat het nou? Ja, wel best. Alles zit op zijn plek, hè? Ja. Ja, zit er goed in. Gewoon. Wat zijn die maten er eigenlijk van? Nou, die wist net wat er zegt. En ik krijg nou eigenlijk zo'n bierbuik. Ik bedoel, mijn boep zijn zo 2014.